Goedendag, dit is hem, de Nieuwe Oosttribune voor vandaag, deze maandag, de 9e december 2019. Tijmen, het zonnetje in huis. Mooi man, mooi geel. Ziet er goed uit. Ja. Flitsend. Ja, je probeert nu je eigen falen te camoufleren, omdat je een soort bumper verwachtte. Nee. Je was verrassend stil. Even een stilte maar laten vangen. Ik dacht, laat ik in ieder geval een beetje fleurig gestemd zijn in deze toch wel zwarte uitzending. Want wat was het een beroerd weekend. Ik denk dat we in de geschiedenis van dit programma, de Oosttribune, nog niet zo'n saai voetbalweekend hebben gehad. Ik mag wel twee honden hebben, want ik heb eerst FC Twente ADO Den Haag gezien. Dat was niet op aan te zien, maar gisteravond was ook een geploeterij op het kasteel. Ja. Ja, het was echt een miraculeus weekend ook. Ik begreep dat jij voor het eerst een overwinning hebt geboekt met de pupillen van SVZW in 2 jaar tijd. Ja, dat is ook goed. Ja, het was een beetje zo'n weekend waarin de meest vreemde dingen gebeurden. En Twente gewoon weer niet won. Zo'n weekend was het. Wij waren de enige constante factor. Maar jou, dat is ook jouw tweede nieuws. Team heeft gewonnen hoor. Dat is belangrijk. Ik vond het gewoon een heel saai weekend. Ja. Het woord is aan jou vandaag, want jij bent... Ik moet nog een beetje positief zijn. Ik moest echt zoeken dit weekend naar een speler. Dat moet iemand van Coët zijn of iemand van van Zwolle, denk ik dan. Nee, ik heb gekeken en dan zie je toch weer een toptalent. Ik zie Dien Huibers, die had ik man van Jan gemaakt. Die zie ik in een grote wedstrijd, zie ik hem aan de bal, dan zie ik hem de flair hebben. En dan wordt hij op het laatst is die helemaal kapot, dan wordt hij gewisseld. Maar als ik dan zo'n jonge speler weer zie, zo'n aanstormend talent, dan vind ik dat hartstikke mooi. Maar het was wel echt zoeken om iets te vinden. Want dit weekend was het niet alleen bij de Overijsselse clubs gewoon heel matig, maar gewoon in heel Nederland. Maar het is het neefje toch van Max Huibers, die is weggegaan bij FC Twente. Deze speler waar ze met Twente achterloos over deden van joh, die kan het Eredivisie niveau niet aan, maar jij vindt van wel. Als ik zie dat hij meevoetbalt nu in zijn beginperiode, hè, maar hij moet nu doortrekken. Maar het is wel een speler met potentie en daar gaat het vaak om. Daar kijk ik naar en dan vind ik het heel leuk in de grote wedstrijd dat hij overeind blijft. Maar jij zegt, Twente heeft hem niet gewoon laten lopen? Of? Dat weet ik niet. Ze hebben nooit gezegd dat hij het Eredivisie niveau niet aankomt. Oké, maar waarom hebben ze hem dan zo gemakkelijk laten lopen? Wat daar precies aan de grondslag ligt, dat weet ik niet. Maar een leuke speler om naar te kijken. Zo was die stemming destijds niet. Oké. Het was onrustig ook in die periode dat hij vertrok. Bij de jeugd, onder andere. We gaan naar Heracles Almelo. Ik zat nog even te kijken. De krant had een kop in een aantrekkelijk duel. En wij, wat kopten wij? Dat het een dramatisch duel was. Maar volgens mij hebben ze dat bij de krant later ook al uitgetrokken. Stan Waning had het aangepast naar een interessant duel, las ik nog. Dus nou ja, goed. Ja. Er zaten best wel een paar interessante aspecten aan, maar het was gewoon niet goed. Nee. Oké. Maar Tim Breukers, dat is een speler van Heracles, en Mo Osman, die hebben geen goed voetbal gezien. Nee, ik denk dat het een behoorlijke vechtpartij was met elkaar. Weinig goed voetbal. Heel veel direct druk van beide ploegen, waardoor de ruimtes heel klein werden. En beide ploegen konden daar eigenlijk niet onderuit voetballen. Dus het was een vrij chaotische wedstrijd. Ja, het is toch moeilijk om hier te spelen. Ze dus gooien heel veel lange ballen. Heel veel fysiek probeerden ze. En wij gingen een beetje mee met hun. Waardoor je je eigen spel een beetje vergeet te spelen. Maar ik denk toch wel dat we een goede pot hebben neergezet. Ja, want jullie moeten normaal gesproken juist van het voetbal hebben, niet van het vechten. Nou, ik moet eerlijk zeggen, we hebben ook wel een vechtploeg. We laten ons kaartje van het brood eten. Maar met vlagen lag er best wel veel ruimte om te voetballen. En het is jammer dat we daar niet van geprofiteerd hebben. Ja, is dat een manier om Heracles allemaal te bestrijden in de duels komen? Ja. Nou ja, Sparta speelt natuurlijk thuis en die hebben dat nou eenmaal in hun systeem zitten. Wat je een beetje tegenviel is dat met name het balbezit, was Heracles wat slordig in. Wat ze normaal heel goed doen, als ze balbezit hebben, waren ze hem snel kwijt. Dat heeft ook te maken met Sparta natuurlijk, met de druk. Maar de wedstrijd was gewoon niet echt goed, maar wel interessant om naar te kijken. Want er gebeurde... Wat vond je interessant dan? Nou, het steekspel tussen de trainers, met name ook wat Heracles, die neemt dan gewoon een keer een punt mee. Dan zit er niet meer in en dan is het ook wel een keer een slechtere wedstrijd en dan een punt uit meepakken. Maar met name het verdedigende blok bij Heracles hebben weinig weggegeven, vind ik, in een uitwedstrijd. En met name het aanvallende spel was gewoon dit keer onder de maat. En dat heeft ook te maken dat Van der Water er nu niet bij was. Hè? Want het scheelt, hè? Dat scheelt enorm. Ja, ja, want dan snelheid, heb je snelheid, diepte. Dan is Dessus ook op het eiland. Dan staat hij daar en dan heeft hij bijna geen toevoer. Ja, dan is dat heel vervelend, maar dan mis je Dessus ook wel. Nou, je kunt eigenlijk een verdediger opofferen als Dos Santos opgesteld staat. Die heeft nul rendement. Ja, die was weer niet in vorm, hè? Nee. Je hoopt elke keer. Verdediging doet hij nog wel zijn werk. Ja. Het is echt niet zo dat hij verzaakt of wat dan ook. Maar het is echt iemand die geen overtuiging heeft in zijn acties. Onbegrijpelijk. Wat vond jij interessant aan deze wedstrijd?
Ja, nou ja, goed, hij vond het heel interessant. Ik vond nog wel de vrije trap van Osman, dat vond ik nog wel een fraaie. In de bovenhoek. Ik vond ook dat als er een ploeg had moeten winnen, Heracles dat had moeten zijn. Die hadden toch net iets de betere kansen. Die rode kaart vond ik heel vreemd. Konings. Zwaar. Volgens mij is het gewoon een spelregel dat je niet te laag mag koppen. Daar begint het vaak mee. Maar het was die jongen komt er net in. Ja, tuurlijk. Maar hij komt er net in. Hè. Hij komt van de bank af. Scheidsrechter moet dat ook aanvoelen. Die Martens. Nou, ik heb me sowieso weer geërgerd aan die scheidsrechters dit weekend. Gelukkig. Nou, dat was dan weer vreselijk, man. Ook die bel bij PSV met die VAR. Die doet 5 minuten over om een penalty toe te kennen. Nou, zuiver een pingel. Dan doet hij er nog 5 minuten over om de gele kaart aan de juiste speler. Ook zoiets verschrikkelijks. Die Iatare die is een beetje afgekoeld voordat hij een strafschop moet nemen. En Van Boekel bij Vitesse Feyenoord. Wat irritant. Oh. Maar die Martens die staat meteen klaar. Hup. Het is gewoon een duel. Die Konings gaat vol voor de bal. En die Matai die ligt dus achterover. En die probeert die bal nog te koppen. Nou, nu zeg ik niet dat Matai daar een overtreding begaat dat hij te laag kopt. Maar dat is ook bijvoorbeeld een regel wat gewoon niet mag, hoor. Je mag een gevaarlijk spel, hoor, als je te laag kopt. Hij gaat er gewoon vol voor. En die Konings die raakt hem niet eens zo hard. En ik vond Matai in de afloop heel, heel sportief. Die zei ook van, nou, dit is absoluut geen rode kaart. Dus, ook in beroep, hè? Ja, ik neem aan dat ze deze kaart seponeren. Maar ik vind het voorstel heel opmerkelijk. Gewoon 2 wedstrijden. Ja, is dat bizar? Normaal vaak, toch? Nou ja, normaal toch? Ja, nou, ik vind... Als je toch ook de lezing van Matthij neemt, dan zeg je toch gewoon als KVB, jongens, verkeerd gezien. Het was een beetje een lompe actie van... Nee, helemaal niet lomp. Ja, ik vond het wel een beetje lompe actie. Ik vond het ook geen rood, hoor. Maar net ervoor komt... Kijk, het was een beetje nadat die Dessers bij die scrimmage zat. Toen viel die een op de grond en dan komt hij erin lopen. Dan had je gewoon, als je dan toch een kaart trekt, dan geef je hem een gele kaart. Maar als je echt voetbal... Als je echt gevoetbald hebt, geef je hem helemaal niks. Maar ik dacht, hé, dit is de aanval waar je Heracles een doelpunt uit. Dat dacht ik ook eventjes. Nou, daar komt het. Maar ja, goed, dan krijg je weer zo'n belach. Maar die scheidsrechters af en toe, dan zit ik te kijken. Ze durven bijna geen beslissing te nemen. We loepen de VAR maar in. Ja, maar je hoorde het ook Breukers ook zeggen. Het was wel een wedstrijd waar veel strijd was. Nou, en dan ga je toch ook voor de bal. Ik bedoel, hij mag er toch wel voor gewoon die bal proberen te spelen? Het is ook gewoon een contactsport, hè? Het voetballen. Nee, joh, het is gewoon. Ik denk ook dat ze gaan ingrijpen dat geseponeerd wordt rood. Nou, ik zou het wel een keer lekker dat Heracles gewoon een punt meeneemt. Ja, als je niet echt de vorm hebt, dan kan je in ieder geval een punt meenemen. Dan moeten ze. Kijk, het verschil tussen uit- en thuis bij Heracles is vaak heel erg groot. Dat zie je ook weer, de overtuiging met name. Ja, en als je voorin niet de gang hebt, we hebben steeds gezegd, het verschil bij Heracles zit hem in de vorm van de aanvallers. Dat is het gevaar. En ja, die waren er dit keer niet. 0-0 dus op het kasteel tussen Sparta en Heracles Almelo. Dan gaan we naar die andere uitwedstrijd van FC Twente uit bij ADO Den Haag. Ronald van der Geer die had nog 2 kaarten voor me. Ik ben blij dat ik ze niemand heb gegeven ook. Ja, hè? Nou, zeg het maar. Nee, maar luister. Heracles probeerde ook vechtend in de wedstrijd te komen. Ja, maar Twente. Wat had je verwacht bij ADO? We hadden voorspeld, Hees is trainer. Die gaan die ballen lang pompen en die gaan strijd leveren. Er was onder 5 tellen was er een overtreding. Je komt ook bijna moeilijk aan het voetbal. Alleen bij Twente is het met name in balbezit ook weer. Dan doen ze er te weinig mee. Als je een keer zo'n break ziet, Nakamura, die gaat dan over de linkerkant en die kan die zo breed spelen. Dat duurt dan allemaal. Buitenkant. Ja, maar dan zit je ernaar te kijken denk je van dat zijn de momenten voor Twente waar ze goed in zijn en dan kunnen ze het beslissen. Maar voor de rest was het een wedstrijd die je heel snel moet vergeten. Want ik vind ze daar vaak heel goed heel in. Goed. Ja, die zijn daar heel goed in omschakeling. Maar het laatste stukje is er dan net niet. Aitor had ook die mogelijkheid, maar die neemt het verkeerd aan. Ja. Ja, dan zeggen ze ja, had hem breed moeten geven. Maar het zit hem al helemaal verkeerd in die aanname. Waardoor hij niet meer bij die bal kon komen. Niet goed bij die bal kon komen. Het was een weinig verheffende wedstrijd. Hij heeft dat ook te maken. Het pluspunt is wel dat ze goed verdedigden, vond ik. Ja. Nee, ze bleven vechtend ook over. Drommel ook weer goed. Drommel kwam veel in de 16 meter. Ja, die was echt geweldig weer. Dus dat is dan ook hartstikke leuk. Nee, wat je met name het verschil met Aitor bijvoorbeeld, we hebben het er vaak over gehad. Als je nu de vrije trappen van dit jaar ziet en van vorig jaar, hoe vaak hebben ze daar niet uitgescoord? Ja. We zeiden al, hij moet nu meestal terug, hij moet verdedigen. En dan is dat maatgevoel er vaak niet. Want hij schiet ballen over aanvallers heen. Ja, sommigen zijn ze nog aan het zoeken op de parkeerplaats. Het is echt ongelooflijk. Ik heb Marcel die stuurde nog een vraag aan jullie. Opbouwend en aanvallend was het weer hopeloos dat Twente tegen ADO liet zien. Er zit schijnbaar geen verbetering in deze selectie. Delen jullie die mening? Nee, maar het heeft ook met de samenstelling op je middenveld te maken. Hè? Het zijn een beetje vergelijkbare types allemaal. Hè? Brahma die gaf nog een aantal aardige steekballen. Nou, goed, hij is normaal de meest verdedigende bij Twente, nu niet. Maar hij heeft wel het overzicht om iemand vrij te zetten. Nou, dat heeft hij goed gedaan. Maar ja, die andere twee, dat is hard werken en niet echt de spitsen bedienen. Ja, dat is een soort tweespalt bij de supporters, proef ik.
Iedereen riep een beetje om het vertrek van Espinoza uit het basisteam. En nu moet Espinoza weer terug omdat er geen voetbal op het middenveld was. Ja, Zeknini, die schreeuw begrijp ik dus eerlijk gezegd niet. Want Nakamura is inderdaad niet de speler die op dit moment heel veel brengt. Maar Zeknini zag ik invallen tegen Ajax. Goh, dat nodigt nou ook niet uit om hem een keer op te stellen. Dus ik kan op zich redelijk die spelopvatting van Garcia nog billiken op dit moment, hoor. Ja, hij heeft er ook niet wat anders toch om het anders te kunnen doen. Nee, maar kijk, die spelers, het gaat er ook vaak om, zijn ze echt in vorm? Want die spelers kunnen echt wel beter dan wat ze hebben laten zien. Alleen, ja, het komt er op dit moment, hebben er een aantal spelers niet echt top. Ja, en dan ben je gewoon kwetsbaar. Want zij beginnen dan ook over de opbouw. Maar ja, je hebt nu twee centrale verdedigers die in mijn optiek het beste kunnen opbouwen. Busquets is van origine helemaal geen verdediger. Middenvelder. Ja, maar die staat er dus voor de opbouw. En ik denk ook dat Schenk... Schenk heeft een aardige inspeelbal. Die heeft een aardige inspeelbal en die heeft zijn linkerbeen. En nou, ik vond het, met name ook Schenk het aardig toen, hoor. Veel duels gewonnen. En dat is niet gemakkelijk daar bij Den Haag. En diezelfde Marcel die vraagt ook, wat moet Ted van Leeuwen doen in de winterstop? Moet er wat bijkomen? Ja, 23 nieuwe spelers. Nee, ja, maar wat moet hij doen? De vraag is kan dus of Verdonk nog vertrekt. Wat verwacht men van FC Twente? Te veel. Ja, te veel. Nee, dit elftal, kijk, we zeggen steeds van je moet niet in de problemen komen onderin. Nou, als ze dan een paar keer verliezen, dan wordt die druk enorm groot daar en dan zakken ze naar beneden. Maar uiteindelijk gaat het erom voor het eerste jaar in de Eredivisie met de meeste spelers daar in de Eredivisie. Doen ze het nog niet eens zo slecht. Alleen het kijkspel is vaak dan wat minder, maar het was in het begin gewoon aardig. Nou ja, tegen Ajax hebben ze een geweldige eerste half uur, laten we zeggen eerste helft kunnen spelen. Ja, dan valt het die week erop wat tegen. Maar Den Haag is wel een hele andere wedstrijd, hè? Ja, is het dan ook een verdienstelijk punt? Achteraf 0-0, daar zit ook niet meer in. En, ja, gouden bus in. Maar het is wel zo dat die ploegen, als je een spits hebt, hè, want daar gaat het om. Bij Heracles is Dessers de man. Nou, bij Twente is Fuskic, maar die is nu ook, die scoort dan ook wat minder op dit moment. Nee, scorend minder. Ja, van die buitenmensen hoef je niet zoveel te verwachten. Nee. Dus dat is een probleem. Nee, in het begin hebben ze te veel gekregen en nu te weinig. Nou, okay. En je houdt de kloof met ADO, heel belangrijk. Ja, want onderin worden links en rechts wel wat punten gepakt. VVV pakte weer een driepunter. Maar was een gigantische kutpot. Ja. Dat was het wel. Kijk, dat is attentiewaarde. Dat is een mooie quote ook. Het was een gigantische kaappot. We gaan naar PEC Zwolle. Ja, Zwolle kreeg weer net zoveel vrijheid als in de wedstrijd tegen Feyenoord. Want ruimte om te voetballen hebben ze wel gekregen. Maar ja, het is wel 0-3 na 90 minuten voetbal. En dus was het eens weer zover. John Stegeman was John Stegeman ook na afloop. Dat is nu twee wedstrijden achter elkaar dat we niet gescoord hebben en heel veel kansen hebben. Of althans mogelijkheden hebben gehad. Daarvoor hebben we 3-1 gewonnen. Ja. Ja. Maar baat je dat zorgen, dat rendement? Nee, totaal niet. Maar ik denk dat ze het heel erg moeilijk hebben gemaakt. Alleen ja, als je zulke spelers hebt die zulke ballen scoren. Nou, dan ben je voor je als trainer wel gezegend, hè? Dat ze in die situatie zitten en daar balen we enorm van met elkaar. En dat is niet leuk en dat voelen we ook allemaal dat het niet leuk is. Maar het is wel de realiteit en we moeten daar uitknokken met elkaar. En ja, als ik zie hoe wij voetballen met elkaar, dan denk ik echt wel dat perspectief biedt. Alleen, het zou zo fijn zijn als je deze manier van voetballen uiteindelijk ook eens tegen dit soort ploegen punten kan pakken. Want dat geeft ook vertrouwen, weet je. Dan laat je zien dat je gewoon prima kan voetballen. En wij hebben gewoon prima tegen AZ mee kunnen voetballen. Kansen kunnen creëren. En er zijn weinig ploegen gegeven in Nederland, denk ik. Ja, lekker mee kunnen voetballen. Maar ja, maar dat is een beetje... Het is een beetje het beeld wat ze hebben. Ze kunnen gewoon goed voetballen. Ze zijn vaardig. Ze hebben ook de spelers daarvoor. Alleen ja, het levert geen punten op en weinig doelpunten. Dat is een beetje de kern van zijn verhaal ook. En maar wat is dan het verschil? Is dat de extra klasse wat AZ heeft? Ja, natuurlijk. Kijk, die hebben toch voorin... ontzettend veel ruimte weggegeven ook AZ om te kunnen voetballen. Ja, maar die ploegen geven altijd ruimte weg. Want die willen zelf ook voetballen. Dus dan kom je ook zelf aan het spel. Maar het is altijd jammer. Kijk, en dat maakt wel een verschil. Als je Zwolle ziet voetballen en je ziet die ploegen zoals Den Haag. Dat is vechtvoetbal, overleven. En bij Zwolle heb je altijd de indruk, er zit gewoon meer in dat elftal. Alleen het levert nu geen punt op en dan moet je ook naar beneden kijken. Ja, ze staan, ze staan niet goed. De 16e plek nu, hè? Ja. Nee, maar dat punten. Vechtvoetbal, kan Zwolle dat spelen? Nee, dat kunnen ze niet. Dat spierballenvoetbal, dat gevoel heb ik niet. Speelt, dat Sparta speelt in thuiswedstrijden. Dan wordt het nog heel erg lastig, denk ik. Want ja, ik zag gisteren ook een tweet van een van de sportcollega's vanuit het Zwolse, waarop Leon Tevoorde de clubbordje van FC Twente op reageerde. Ja, dat zeiden we 2 jaar geleden in Enschede ook, dat we niet konden degraderen. Dat overkomt ons niet. Ja, Remco Rechterschot. Ja, Remco Rechterschot schijt, Over een opmerking van Gustavo Hamer, want die heeft nog steeds volop vertrouwen in PEC Zwolle.
We hebben ook wel goed gevoetbald en we hebben ook wel leuke dingen laten zien. En uiteindelijk moeten de goals dan wel een keer komen. Nu kwamen ze nog niet, dus hopen dat ze tegen VVV wel komen. Hebben jullie echt een ploeg om degradatievoetbal te spelen, vind jij? Nee. Ik vind dat we een club zijn die een ploeg hebben die niet eens voor degradatie hoeft te voetballen. Daar zijn wij gewoon te goed voor, vind ik zelf. En ik denk dat we het vandaag op Vlaag ook wel hebben laten zien tegen een topploeg. Dus in dat opzicht niet. Maar als het zo moet zijn, dan ben ik niet bang dat wij moeten degraderen. Nee. Ja, Zwolle is het nooit in wedstrijden wanneer het kan eigenlijk. Heerenveen uit, 1-0 verloren. Vorige week bij Feyenoord, 1-0 verloren. Heb je ook kansen? Nu ook, praat ook iedereen. Ja, we hebben aardig meegedaan. En, ja, natuurlijk doe je aardig mee. Het is een repeterende verhaal. Ja, maar dat is het dus elke week. We kunnen eigenlijk ook wel stil zijn. Want je hoort elke week, oh ja, we voetballen we aardig mee. We zijn geen degradatiekandidaat. We zijn te goed om te elimineren. Dat zijn allemaal verhalen. Clement hoorde ik weer. Ja, het was de jongens tegen de mannen. Ja. Dat kun je elke week afsteken. Die was wel goed trouwens. Clement was misschien wel een van de beste Zwolle-spelers. We hebben ook altijd een podcast. Dat wordt ook altijd op maandag opgenomen. En Nico Wansia, die zei... Nee, hij zei 1 voor 12. Jij zei 1 voor 12. Nico zei eerst... Ik zeg dat het 5 voor 12 is, maar dat besef is er niet. Toen zei ik, nou, het is 1 voor 12. Want nu komt die beladen wedstrijd eraan, hè, de komend weekend. En als je daar geen punten zou halen, dan heb je dus echt een groot probleem. Ja, denk je niet dat ze intern doodsbang zijn bij PEC Zwolle? Ja, natuurlijk maken ze zich zorgen. Iedereen maakt zich toch zorgen. Want je kan wel leuk voetballen, maar als je geen punten haalt, maak je je zorgen. Maar ik vind het ook altijd vreemde vraag van... hebben jullie een ploeg die degradatievoetbal kan spelen? Ja, die vraag die moet je toch stellen. Want Aardig speelt het. Nee, maar je staat daar bij de onderste en je speelt aardig mee. En, maar ze hebben heel vaak leuk meegedaan, maar hebben ze niet gebeten. Bij Heerenveen hebben ze niet één kans. Ja, maar moeten ze nou één keer alles om gaan gooien dan? Nee, dat kan deze ploeg ook niet hoor. Nee. Ja. Dus, dat moeten ze ook niet doen. Ze moeten gewoon blijven voetballen. Dit moeten ze blijven doen. En in de hoop dat dan een keer het kwartje gaat vallen aan de goede kant. Maar ze moeten wel een keer scoren. Het scorend vermogen. Ja, maar moeten ze iets veranderen of niet? Nee, ze moeten wel anders gaan denken. Anders gaan denken dat je niet alleen maar leuk mee moet voetballen. Het gaat ook om winnen, hè? En uiteindelijk word je daarop afgerekend met z'n allen. Ook Zwolle. Dus het gaat om winnen. Daar hebben ze de karakters niet voor. Ja, daar kan ik moeilijk aan de buitenkant inschatten. Je kunt niet al die spelers in één keer veranderen. En Hamer zit maar Van Duinen zal nu weer terugkomen. Dat is wel een typische speler die je nodig hebt nu. Ja, maar ze moeten dus blijven voetballen om degradatie af te wenden. Ja, vinden jullie ook? Ja, want ze hebben geen ploegen die de ballen lang kunnen gaan spelen. Dus ze moeten hier ook geloof in houden. Alleen het scorend vermogen blijft het hele jaar al een probleem. Ze moeten links of rechtsom een keer punten halen tegen een ploeg waar je niet van verwacht. Ja. Kijk, die rechtstreekse duels die winnen ze wel. Maar het zit hem ook niet alleen in het scorende vermogen, hoor. Groningen staat uit mijn hoofd 10e. Hij heeft 4 keer minder gescoord dan PEC Zwolle. Maar wat vind jij het probleem dan? Ja, ik vind dat er iets meer gif in dit elftal mag komen. Ik vind het ook een onevenwichtige selectie. Ik vind het achterin heel matig. Ja. Ik zag Boadu ook weer wegdraaien bij Latschman. Ja, dat vind ik echt te pover. Ik vind Van Wermerskerken op linksachter, dat kan in mijn beleving niet in de Eredivisie. Die komt van de middenmotor uit de Eerste Divisie. Ja, nee, die hebben ze alleen maar dus ik vind dat daar al een fout is gemaakt. Ik vind dat er verdedigend wat bij moet komen. En ja, ik vind het aanvallend. Ze hebben €350.000 uitgegeven voor Kersten. Ja. Dat is zelfs de bank, hè? Ja, dat is niet afdoende blijkbaar. Nee. Ja, Hamer, wat een middenvelder is, moet rechtsback. Ja. Nou, die had zijn handen vol aan Idrissi afgelopen zaterdag. Maar goed, hoe vaak hebben we wel gezegd dat Hamer geen rechtsback is? Die zet je toch niet tegenover Idrissi? Nou, wie had jij dan gedaan? Bij Somani? Ben je dus niet eens met Stegenman. Ik vraag net, zouden jullie wat veranderen? Hamer moet gewoon in mijn beleving op het middenveld spelen. Omdat hij tegen een echte linker spits in de problemen gaat komen. Dat blijkt wel. Die Idrissi wordt niet voor niks de man van de wedstrijd. Maar dan moet John er toch uit als hij zaterdag verliest van VVV? Oh, dat weet ik niet. Of hij, dat dan moet hij er toch uit, of dan niet? Hij doet toch de dingen verkeerd, Bert van Lossen? Jij bent de fanclub. Jij stelt me nu een vraag waar ik het antwoord niet op weet, Tijmen. Nou, even een korte vooruitblik op vrijdag. Ja. Als hij verliest, gaat hij er dan uit? Ik zou hem er nog niet uit doen. Oké. Okay. Nee, tuurlijk niet. Nee. Maar je moet wel de noodklok luiden in Zwolle. Ja, hoe vaak kun je de noodklok luiden dan? Ja, volgens mij is hij nog niet één keer geluid, want ze zijn nog niet wakker. Nou ja, volgens mij is Jan al bezig geweest. 1 voor 12. Maar dan luisteren ze niet naar. Als zelfs Jan van Staan het zegt. We hebben nog iets met Arne Slot. Zullen we nog even aan? Want Arne Slot is natuurlijk de trainer op dit moment samen met Erik ten Hag in ons land. Ja, geweldig. Ja, wat een fantastisch debuut als hoofdtrainer. Ja, heerlijke ploeg om naar te kijken ook. En ook hoe hij zich presenteert is prima. Maar hij is nog steeds Zwollenaar in hart en nieren. De man uit Bergentijm hoopt ook op betere resultaten voor Zwolle.
uiteraard hoop je met van ganser harte dat ze erin blijven. En daar heb ik ook heel veel vertrouwen in, omdat ze één een goede spelersgroep hebben en twee ook goed voetbal spelen. En die, over het algemeen leidt dat wel tot punten. Maar goed, die punten moeten ook niet te lang uitblijven, want dan kunnen er ook nog een andere dynamiek ontstaan. Maar ja, dat ik hoop dat Zwolle in de Eredivisie blijft en dat het Zwolle goed gaat, dat lijkt me logisch. Ik heb hier tot voor kort gewoond en ik schat ook maar zo in dat we hier echt ook nog weer terug gaan komen als gezin zijn. Maar voorlopig heb ik het hartstikke goed naar mijn zin in Alkmaar en werk ik daar met heel veel plezier. Arne Slot. Verstandige woorden ook. Blijven voetballen. Ja. Dat roepen wij toch ook? Of, ja, niks veranderen. Ah, ja. Dan naar Go Ahead. Ja, Go Ahead tegen Dat was jij, hè? Dat was jij weer. Hoe heette die speler die we riepen vrijdagmiddag? Dat vind ik altijd wel leuk, die scoorde, die de bal op een presentatie. Ja, dat is het nog gezegd, hè? Ja. Ja, maar ja. Lidersma is ook een goede voetballer, hè, bij PSV. Maar Go Ahead, wat een kansen kreeg Go Ahead, hè, in de eerste helft. Tijmen. 2-3 toch, zetten. Ja. Van der Ven had een goede mogelijkheid, dat klopt. Ik vond het beter dan de afgelopen thuiswedstrijden. Maar ja, het zegt heel veel dat Liefdink... topscorer is. Ja, topscorer is nu met 6 treffers. En de nummer 2 is Richard van der Ven met 4. Maar dit heeft toch niets met die spits te maken? Nee, joh, dit heeft toch alles te maken met Jeroen Veldmaten? Ja, maar toen, ja. Toen had Go Ahead eigenlijk al op 2-0 moeten staan in deze fase van de wedstrijd, toch, of niet? Ja. Ze hebben wel de beste mogelijkheden gehad. Tenminste. Ja, maar ik vind dat je jong PSV... Ja, ik kan wel een andere inschatting hebben dan de meeste mensen. Maar ik vind dat Go Ahead gewoon met 3-4-0 thuis van jong PSV moet winnen. Ja. Ah, dat gebeurt niet. Die hebben 2-3 goede spelers, jong PSV nog. Omdat de rest allemaal in het eerste elftal speelt. Ja, ik vind het zo apathisch wat Go Ahead laat zien in thuiswedstrijden. Ja, ik vind het echt verschrikkelijk. Hoezo apathisch? Ja, hoezo apathisch? Dat opportunisme je hebt helemaal, is niet. Je hebt helemaal niet meer het gevoel dat Go Ahead thuis speelt in een kolkende Adelaarshorst. Waar heeft dat mee te maken? Nou ja, dat komt door kijk, als je 10 keer gelijk speelt... Dan mensen gaan ook al anders naar het stadion toe. En die denken bij 1-0 ook niet van het wordt 2-3, 4-0. Die hebben het idee van, nou, ik hoop dat het goed gaat vanavond. En dan gaat het weer fout. Er zijn dure punten die je laat liggen natuurlijk. Maar voor het eerst zat de Gieren nu echt kort op. Die was druk aan het coachen. Die stond de hele tijd in zijn coachvak. Die was aan het schreeuwen. Hij voelde ook dat zijn elftal dit nodig had. Want op een of andere manier komt er toch een deken over dit team te liggen als ze thuis spelen. Ja, Jeroen Veldmaten ging dus opzichtig in de fout en hij vat het duel samen. Ik denk dat we hem ook met 3-1 hadden kunnen winnen. Maar wij maken zelf niet de kansen genoeg. We zijn daarin niet denk ik rustig genoeg, voornamelijk voor het doel om de beste optie aan elkaar te geven. En daarnaast maak ik een fout en dat is het verhaal van de wedstrijd. Ja, een knullig tweede punt denk ik. Ik denk dat er helemaal niks aan de hand was. Ja, dat zijn momenten als verdediger. Dan kan je wel door de grond zakken, alleen dat kan niet, voor zover ik weet. Je komt uiteindelijk gewoon verdiend op 1-0 en het is knullig uitverdedigd. Waar die bal gewoon lang moet. En dan krijg je hem heel zuur om je oren. Ik had verdomme €84 kunnen winnen met de Toto. Ik had alleen Go Eagles fout. Dankjewel. Alsjeblieft, volgende keer moet je dat even zeggen. Nou, dan schiet hij er wel eentje in. Of komt hij er of hij maakt de helft over, dat kan ook nog, hè? Ja. Ja, hij gaat matsen. Maar het is toch sneu voor hem. Maar je hebt de Toto helemaal goed? Ja. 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 Ik had Almere City. Ja. Ja, want Feit doet weer mee. En dat zijn zo'n speler die ze een beetje missen daar. Ja, die hadden ze... Ja, sorry hoor, maar... Kijk, niet om zijn voetbalkwaliteiten, maar die kan de boel wel aanwakkeren in het stadion. Ja, dat is een publiekslieveling. Dat soort types. Want nu kunnen eigenlijk alleen Veldmaat en Liefdink dat. Nou, Liefdink was echt heel erg slecht. Speelde zijn slechtste wedstrijd in de shirt van Go Ahead. Je hebt het al dag op de Duk, hè. Is dat misschien niet de grootste fout die ze gemaakt hebben bij Go Ahead om een publiekslievering, die eigenlijk wel had willen blijven, gewoon gaan naar Almere? Een hele domme fout. Ja, het type speler past natuurlijk bij Go Ahead. Gewoon, als zo'n jongen al warm gaat lopen, dan voelt hij in het stadion vaak al dat er wat gaat gebeuren. Tegenstanders die vallen ook altijd om als je ergens in de buurt loopt. Dus er gebeurt wat altijd. Maar ja, hij is er niet, dus dan houdt het op. Nee, maar hij laat anderen denk ik ook makkelijker. Ja, natuurlijk. Hij al het werk doet. Maar er zit een bepaalde angst in dit team, daar word je echt moedeloos van. Ze zijn helemaal niet geil om een treffer te maken. Die Mertens ook, die komt er 16 meter in, die kan hem gewoon in de lange hoek schuiven. En die legt hem weer breed. Ik heb zoveel terugspeelballen gezien. Ja, het leek er wel verkapte... van die corners bij het hockey dat altijd hebt. Lekker terugleggen op de rand van de 16. Ja. Ja, de verantwoording een beetje afschuiven lijkt het wel. Dus een beetje een angst sluipt er dan binnen. Maar dat heeft ook te maken met 10 keer gelijk spelen. Dat sluipt ook een beetje binnen. Met de Bos samen hebben ze 10 keer gelijk gespeeld. Nou, moet je kijken, dat is toch absurd veel. Als Veldmaten die fout niet maakt, hè, dan win je nog maar magertjes met 1-0 van jong PSV. Veldmaten zei ook van, joh, we hadden 2 kansen, die moeten we gewoon maken.
Nee, maar dat was ook een afgrijzelijke fout dit, hè? Maar er was ook een keer een voorzet vanaf de rechterkant die Berden in kon koppen. Zo'n voorzet. Dan is dat een geweldige aanval. En Berden kopt de verkeerde kant op. En, nou, dat soort dingen zitten nu allemaal tegen. Terwijl het allemaal prima, de voorbereiding goed, voorzet goed en dan zit hij er weer niet in. Ja. Ja, dan wordt het lastiger tegen dit soort ploegen. Want individueel hebben die jonge teams natuurlijk wel altijd een aantal spelers die het verschil maken. Schoonbrood is wel een aardig. Ik weet niet of hij meedeed met Linders Maan, met Tien, vind ik wel een aardig speler. Ja, die stonden allebei op het middenveld. Ja, ja, dat zijn de beste spelers bij Jong PSV. Elmo Liefting is de topscorer van Go Ahead. Je zei het al en dat zegt misschien wel alles over dit Go Ahead. Ja, het is mijn zesde van het seizoen. Dus, persoonlijk, qua goals ziet het er goed uit. Maar vandaag verder met veldspel, dat was nieuw om aan te zien, denk ik. Die loopt elke keer tegen die bal aan. Dat is fantastisch. Alleen, het zegt wel wat inderdaad, daar heb je wel gelijk in, dat het onze topscorer is. Dat ik topscorer ben, dat hoort niet eigenlijk. Ik denk als je ook de beelden weer terugkijkt. Dat we allemaal van ontzettend goede wil zijn. Alleen voor de goal moet je een bepaalde rust hebben in je kop. En dan maak je vaak de beste keuze. En dan denk ik dat we nog grotere kansen krijgen als we dat kunnen ontwikkelen. Misschien kunnen ze Verheid huren in de winterstop. Of Pauwels, die krijgen helemaal geen kans. Ik zou vertrekken als ik Pauwels was. Pauwels moeten ze, we hebben het met jou over gehad. Pauwels heeft er nou twee gemaakt bij de belofte, maar ik zou per direct vertrekken als je in zo'n wedstrijd niet ingebracht wordt. En Julius Bliek komt er eerder in dan jij als je die lengte hebt. Ja, dan ben je overbodig. Pauwels moet naar een derde divisionist of tweede divisionist. Ik zou in ieder geval vuurd worden. Ik had per direct aangegeven vandaag bij de trainer, ik zou vertrekken. Nee, gewoon vuurd worden door Go Ahead. Ja, dat zou een optie zijn, maar het geeft wel aan wat Tijmen zegt. Als je alle verdedigers naar voren gaat zetten en je bent spits. Nee, maar Bliek kwam erin als pinchitter. Ja, dat bedoel ik. Is best een goede pinchitter, maar dan weet je dat je gewoon geen, dan sta je onder geen plek meer is. Hey, Tijmen, we zijn in Ruijssen geweest. Wesselink gaat weg. Albert ten Over die vraagt wie wordt de nieuwe trainer bij Excelsior 31. Is dat misschien iets voor jullie? Ik heb wel een aardig lijstje voor Excelsior. Je hebt weer lijstjes. Lijstjes. Jeffrey de Visser zou ik wel... Trainer van Achilles 12, jonge. Is een jonge jongen. Zou kunnen. Maar ben jij geen fan van NSC, die Zico niet, die past nog niet in Ruijssen. Nou, de Visser vind ik een frisse verschijning. Ja. Dus Jeffrey de Visser zou ik ophalen als ik Excelsior 31. Hij zal toch wel dat tijdje Of het duo verlossen van Staak, toch wel. Of het contract afkopen, want dan zijn ze SVZW voor, van Bertel Travis bij Bomboys. Dan ben je er ook. Hier ook. Lekkere frisse jonge jongens. Technisch manager. Ja, nee, dat gaan ze mij nooit voor vragen. Nee, hè? Maar ik had, misschien kun je de NPO dan doen als duo. Wie? Ja. Wij twee. Jij mee. Jij niet? Carrie ten Apel, dat is toch mooi voor TVO's. Carrie ten Apel gaat samen met Charles Groenhuis de NPO-talkshow doen. En Erik Dijkstra, daar ben jij fan van. Die gaat het ook doen. Nou, ik vind Carrie en Erik zijn prima presentatoren, toch? Ja, niks mis mee. Bedankt voor het kijken. We zijn er 24 uur per dag, 7 dagen in de week. Met vanavond natuurlijk ook de podcast van de Oosttribune. En natuurlijk ook via de site. Zijn we altijd te zien, rtvoost.nl. Bedankt voor het kijken. Zo'n leuke uitzending.